Hey, hoi. Ik wil jullie even laten zien dat ik de verhoging van het stuur wat ik heb, die ga ik eruit halen. Ik heb 1,5 jaar geleden heb ik een flink ongeluk gemaakt. Ja. Stop. Shit. Fuck. En toen dacht ik van nee, ik zit niet goed op de fiets. Dus ik heb het stuur zo'n stuk verhoogd. En waardoor ik de zit van mijn billen een beetje omhoog kwam. Dus dat ik meer gewicht op mijn zadel had. Nu ben ik zo ver ontwikkeld na 1,5 jaar dat ik denk van dat kan nu wel anders. Dus ik ga de tussenstuk die ik erin heb gezet, de verhoging, ga ik eruit halen en het stuur laat ik weer zakken. Wat ik je nou even laat zien is, ga even losmaken. Even kant liggen. Ik stuur er even afhalen. En dat even netjes bij de fiets, op de band. Hey. En dit is de verhoging. Dit is de stuurpen. Dit zet je er bovenop. Je draait beide schroeven goed vast en dan verleng jij je stuurpen met dit zoveel centimeter. 2,5, 3 centimeter is dit, 2,5 denk ik. Nou, die heb ik er nu uitgehaald. Dan kan ik het stuur er weer op zetten. Even vastschroeven. Even licht vastschroeven, even heel licht vastzetten. En zo verlaag je het stuur. Dan ga ik het eventjes kijken of het stuur goed staat voor mij. Ja, netjes. Nu ga ik alles rustig even vast is vast draaien. Niet te, dan moet die boutjes ook niet knappen. Dan is dat ook geen probleem natuurlijk, dan ga je naar de winkel en haal je een andere op. Maar dit was het. En doordat ik een andere zit krijg, dus mijn handen komen lager, mijn gewicht gaat. Mijn lichaam gaat iets naar voren buigen. Moet ik de zadel ook even iets naar beneden stellen. Dat heb ik inmiddels gedaan. Hij stond horizontaal. Omdat ik door die verhoging van het stuur een beetje rechterop kwam te zitten. Nu het stuur verlaagd is, ga ik uiteraard van boven ook een beetje naar beneden zitten. Dus ik heb mijn stuur ook aangepast. En ik ben helemaal klaar. Om morgen weer lekker te gaan fietsen.
Heel. Jaap, je zit onder de mudden. Hai, hai. Maar ja, dat was ook wel te verwachten. Zo, ik heb even mijn zadel ietsjes omhoog gebracht. Ja, nog geen halve centimeter. Waardoor ik nou beter zit op het zadel. En niet met mijn hele gewicht op mijn voorwiel leun. En dit voelt goed aan. Je zit helemaal onder de modder. Hai. En nou heb ik ook een reden om mijn fiets schoon te maken. Zo ziet mijn fiets er nu uit. Dat is mooi schoon. En daar heb ik een reden om hem schoon te maken. En zo zie ik er nou uit. Lekker onder de modder. Heerlijk. Nou, en ik weet wel wat ik vanmiddag ga doen. Even de fiets schoonmaken.